Goejoen, het is maandag 9 februari. Dit is Bient. Miljoen on tafel. Edwin Klinkenberg, een grut onderzoek moet uitwijzen of het Fries nog altijd een US-viertaal is. Douwe Seldenrust is de nieuwe cultuurmaker van Kunstwerk. En Reinoud Ritsma, die zal voor u op zoek naar vrijgezelle boeren in Verwedderendeel voor uw eigen Bient zieket boer. In Verwedderendeel is haast een kwart van alle boeren vrijgezel. En dat kan vanzelfs net. Dus, jou die op van het nieuwe programma Bient zieket boer. En ik zwaai ervoor dat Sto onder vrouw komt. Ja, Reinoud, de nieuwe Yvonne Jaspers van Friesland. Ja, joh. Wat zil dit? Ja, dat moet gebeuren. Zo, Yvonne Jaspers, hartstikke leuk, prachtig mooi programma. Boer zoekt vrouw, een hele protestatief, dat is vanzelfs fantastisch. Maar er zitten geen vrijgezelle Friese boeren in Boer zoekt vrouw. Joh. En dat maakt de oorzaak af. En daar heeft Joert al op paardwest, hè? Ik ben Joert de Paardwest. Oké, nou, bedankt in ieder geval. We zullen aanstaan. We zien hoeveel boeren er op Skarrelis is er in het Verwedderendeel. Mooi. Ja, wordt het Fries? Er staat er gewoon een minderheidstaal in Friesland. Een groot onderzoek van de Friese Academie die moet dat uitwijzen. 15.000 Friese huishoudens krijgen daarom morgen een brief op de matte, maar daarin de vraag of ze mooi van willen on de. Ja, wat is het? De vragenlijst is het, hè, Edwin Klinkenberg? Wat ze mij dan wel on de vragenlijst. Maar vreed komen er nog een keer 15.000 mensen. Krijg nog een keer op het doormaat. Dus totaal weer dus 1 op de 10% van de huishoudens krijgt een brief. Ja. Dus, en die hoeveel moeten er van mij werk je voordat je mijn ambitie het eerst al jaar, maar ik ben al heel blij als het 50% is. En de geschiedenis van deze enquête wijst ook uit dat er een heel soort de mensen een heel rij ben om git, om mij te werken. Ja. Nou is dit een boek, Taal in Friesland. Heel even mijn naam. Dit is van de Jedderonderzoek in 94. Daaruit docht blikken dat 51% op dat staat nog Fries gesprutst. Dus het wordt nog een meerderheidstaal, maar 1% maar. Dat Fries hier als thuistaal. Ja, als thuistaal. Ja, wat schat je in dat nou wezen zal? Ik heb geen idee. Ik vermoed dat het minder is, maar de laatste heffing van de provincie liet zien dat in 2011 wie het nog 54%. Dus dat kan wijzen dat het is groeit zelfs. Het is een beetje groeit. Het komt wat tussen de 50 en de 44%. Maar het kan wat minder wijzen. Dus het Fries een minderheidstaal worden kennen in Friesland. Maar dat is een soort in de jeugd, Reinoud? Wat is die gevoel? Nou, ik denk, mijn gevoel is dat een heel soort bern wel Fries praten. En ik dat ze Fries schreeuwen. En ik zei het kreeg ik al op Twitter en dat soort dingen. Daar ben ze wel heel druk aan mij. En dat vind ik zelf wel heel bijzonder. En dat zag ik steeds meer. En dat vind ik persoonlijk heel leuk. Ja? Want je komt uit Grijns, of nee, je komt uit Bakhuizen naar Grijnstagong. En nou weer waarom? Hoe is het bij hem thuis? Zo werkt het. Nou, dan wil ik gewoon Fries praten. En, echt wel? Ja? Ja. En we voeren de band ik in het Fries op. Dat vind ik wel iets wat je koesteren moet. En ik vind het heel leuk om te horen dat in de jeugd in Friesland ik nog een soort Fries praten moet, maar ik Fries schreeuwen, want dat is ingewikkeld genoeg. Ja, dat is pittig genoeg. Nou, je hebben de vragen nog net, misschien een paar vragen paraat. Wat is nou net jou een leuke vraag die de Friesen krijgen? Een belangrijke vraag misschien? Zul je wel eens naar Omroep Friesland? Nou? En wat vind je van het Fries op Omroep Friesland? En waarom wordt dat vragen? Dat wordt vragen omdat mensen een idee hebben over hoe wichtig het Fries is en hoe wichtig het goed Fries is. Het geef of net. En dat moet je mij vragen. Van, vinden we dat wel geef genoeg of goed genoeg? En wat nog meer? Wat vreeg je nog meer? We vragen nog meer van veel jou Fries. Praat je Fries, maar jou ben. Wat is nou voor alle andere zaken? Je graag maar Friestaligen om. Ja, dat vond ik een aparte vraag. Ja, dat wordt een schaalvraag. Dat wordt een vraag over identiteit. In hoeverre veel jouw Fries? En is de taal, speelt de taal daar een wichtige rol in? Dus, ja, bijzonder. Wij gaan even de strit op, maar al een paar vragen en dit binnen antwoorden. Ja. Praten jou echt wel eens Fries? Als ik thuis ben, praat ik Fries, maar ik praat in Leeuwarden praat ik altijd Nederlands. Ik kan het wel verstaan, maar ik praat het niet. Ik denk in Fries. Ik praat in Fries. Ik tel in Fries. Luister je of zorg je ook wel eens naar Omroep Friesland? Soms. Net zo vaak. Ja, altijd. Ja, vind ik geweldig. Wat vind je van het Fries op die sturen? Ja, ik vind het op zich wel goed te volgen. Nou, ik vind het soms wel eens wat moeilijke woorden bij. Dat is echt Fries. Heb ik nog wel eens wat moeite mee. Anders is als zonder Fries, dan kun je het wel afschaffen, toch?
Wat ik nog zo lastig vind, want is antwoorden, het is alles. Ja. Het is van alles wat. Ja. Wat maak je daar nou mooi? Alle antwoorden bij een oorlezen en zien van hoeveel mensen vinden dat goed of vinden dat prima. Het wordt een soort frequentie, ja, dat niet, maar zoveel vinden dit en zoveel vinden dat. Ja. En we kunnen, nou dit is de eerste keer dat deze vraag erin zit, maar op orenvragen kunnen we dat vergelijken met de antwoorden van de vorige onderzoeken. Ja. En stel dat er nou 20% aan zo'n site BigLeaks, nou ik broek de taal net meer als eerste taal. Ja. Wat zou dat budgetten kunnen vervolgens? Dat zou budgetten kunnen dat gewoon het Fries terrein verliest als eerste taal. Maar dat wil net zeggen dat het Fries waarom gaat. Het meesten praten op een heel soort meer plakken dan in BigLeaks in jaren 60. Dus het Fries praten. Is dat zo? Ja. Dit onderzoek, ja, al deze respondenten in 69 waren interviewd in het Hollands. Daar zouden we nou net meer om denken. Dat wordt alle jaar in het Fries niet. En de jaren 80 kwam waar de discussie met het Fries op de legere squallen verplicht jong worden. Mm-hmm. Dat denken we nou net meer oer na. Dat is voor ons nou een gegeven. Maar er bent wel dus een ontwikkeling van de oude jaren dat wij in de provincie dat er het Fries op heel iets meer plakken aandacht krijgt. En stel je voor, je krijgt nou eens een cijfer. Zoveel procent broekt het, misschien zoveel op sociale media. Wat doe je hem dan met de resultaten? Allereerst, maar de resultaten, dat publiceren wij over in vakbladen en wetenschappelijk, want dit onderzoek wordt in oorlanden ik niet in mijn minderheidstaal. Wij zijn de enige, omdat Fries taal de enige die dat in Friesland doen. En als het ware kan dit broek worden toch beleidsmakers om te zeggen van nou, de moeten we beleid maken of het beleid van ouderen wil werken. Zullen wij het zo ontwikkelen met Fries dat het positief is. En is dat gebeurd na die orenonderzoeken? Is er wat verloren? Moeilijk te zeggen. Nou, nee, dat is net zo'n soort verhoorde. Als je dat vergelijkt met in de taalatlas van de provincie, de cijfers in 2007 en 2011, is het aantal mensen dat Fries als toestel hebben net heel tijd minder worden. Dat is constant. Dus misschien maakt het gewoon maar salitten en dan wordt het wel meer. Misschien moeten we meer beleid vieren, dat weet ik niet. Dat is zonder beleidsmakers. Nou, het is in ieder geval ook mensen die hebben in de komende weken wat het want maar de enquête. Succes met het garing van alle resultaten. Dank u wel. Ja, dadelijk stappen we in Haas aan boord van de Brune Vloot. In Uusriegen zijn we de hele weekend te gast in de stad die te potten naar de Vraat wezen wil. Boerzoekvrouw, ja, dat bestaat dit hier, 10 hier. Maar het jubileumseizoen moet het wel zonder een Frieske boer. En daarom komen wij met ons eigen biend ziek het boer. En die zieken we in Verwedderadiel. Want een kwart van de boeren is hier alleen nog steend. En dat is relatief het hoogste aantal van Nederland. Zo blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Boerzoekvrouw is het jongste kanon van de Nederlandse televisie. Maar, lieve Yvonne, hey, waarom doen er nou geen Frieske boeren om mij? En dat wilst je hier in het Mekka bent van vrijgezel Nederland. In Verwedderadiel is haast een kwart van alle boeren vrijgezel. En dat kan vanzelfs net. Dus, jou die op van het nieuwe programma Bient Ziek het Boer. En ik zwaai ervoor dat Sto onder vrouw komt. Interesse? Mail naar bient@omroepfriesland.nl. Waar wie dat? Sopke wie dat? Sopke? Ja, Sopke de Guide. Fantastisch. Ja, want zij het Yvonne Jasper het een labere doedel. Ja. En dat is Sopke dus. Ja, ik ga Sopke. Ja, is toch mooi? Wie is dat er al? Nee, maar nou ja, even hoe daar als koppelaar. Ja. Bist dat zo'n koppelaar? Nou, een van mijn beste vrienden heeft zijn vriendin te danken voor mij. En dat vind ik vanzelfs mooi, maar ik weet niet of ik een echte koppelaar ben. Maar ja, dat zal blikken, maar ik denk dat ik dat wel ken. Ja. Vertel eens even, hoe het idee van Bient Ziek het Boer? Waar komt dat uit? Ik zei het krijg ik al vanzelf, en de zei het krijg ik al, dat er geen Friese boeren in het jubileum hier zit van de Boerzoekvrouw. En dat maakt vanzelfs oors. Dus wij zien in Verwedderadiel, zien wij 2 vrijgezelle boeren vanzelfs. En daar gaan we mee aan de slag. En dan uiteindelijk verhoren we het programma in Bient Ziek het Boer in. Want dan zien we nog 2 vrijgezelle boeren in. Ja, want hoe werkt het? Het verhaal? Eerst maar eens 2 boeren vinden. Eerst 2 boeren vinden. Dus iedereen mag zich inschrijven. Bient@omroepfriesland.nl. Als ik in al je een e-mail sturen. En dan gaan we ermee aan de slag. Zeker. Super. Ja, wat vind je van het idee? Ja, nou, het spreekt mij enorm aan. Want het kan natuurlijk net zo wijzen dat al die boeren hier in Friesland vrijgezel worden. Dat ben echt een soort. Nou, echt een soort. Is het zo dat al die boeren ik vrijgezel binnen? Nou, in de precies, in Friesland. Dat is toch een heel soort. Dat is een soort, ja. Ja. Wat moet die man nou leren? Het wordt totaal net boer. Nee, misschien kan keuzevrucht ook nog wel een rol in spelen. Nou, dat bedoel ik. Bedoel maar.
Ja, maar heeft er zelf wat met de boerderij? Nou, mijn broer die is hiesterboer. Dus je hebt een heel soort hinders. Ik ben opgegroeid met hinders, met pieken, met geiten en mijn ein, ik nog zelfs. Dus, maar ik had wel wat met de boerderij. Maar wij hebben nooit echt op een boerderij wennen. Maar mijn broer die went het daar nou vol. Dus ik had er zeker wel wat mee, ja. En hoe zit mijn broer? Heel goed. Ja, die wordt heid. Dus dat kan het beter. Maar die heeft altijd wel genoeg voor al die honden. Ja, zeker. Anders krijgen ze mij. Zeker. Ja? No problem at all. Nee. Nou, hey, we beginnen dus... we zullen er mooi onder slag. Absoluut. Was nog even nemen met die boeren hinnekennen als ze... Welke camera mag je? Deze, denk ik. Die camera. Ja. Ben je nou een boer uit Verwerder al die? Stuur dan een e-mail naar bient@omroepfriesland.nl en dan zwaar ik dat sto onder boerkomst. Of onder vrouwkomst. Dat mag hij zeggen natuurlijk. Nou, ja, dan zullen we nou eventjes naar de poorten van Friesland, want dat moet haast worden. En als het even kan, zelfs de poorten naar de Vraat. Toerisme is daarbij het toverwoord. En daarom is de haven de alroende tijd kleermaker voor grote cruiseschepen. En deze week portretteren wij fjouwerhazes die dienen op de wegen van de verroring. In de spannende situaties en zo heb ik altijd wel het gevoel zo van dat hij achter me staat en zegt van nou, kom op, je kan het. Ik ben Heidi, ik ben schipper in de Bruine Zeilvloot. En Harlingen is voor mij de poort naar de vrijheid. Mijn oorspronkelijke beroep was instructeur parachutespringen. En in de winter was ik skilerares. En omdat ik serieus moest worden van mezelf, ben ik nog een tijdje de horeca ingegaan. En het binnenzitten, dat beviel me allemaal niet. En toen ben ik gaan varen. Mijn vader, die had zo'n liefde voor het water en voor schepen. En die nam mij als kind altijd mee naar elke haven. We gingen ook altijd naar de Waddeneilanden op vakantie. En daar liet hij altijd de boten zien. Hij nam ons altijd mee naar het Scootjeszeilen. Nee, het was toch echt wel mijn eigen keuze en mijn eigen droom die ik volgde. Alleen op het moment dat ik ging varen en ook een eigen schip had, ging mijn vader vaak mee. Mijn vader die zei altijd als hij aan boord was van, kijk nou om je heen, kijk nou om je heen. Dit is toch het paradijs, dit is toch... En ik herinner me nog heel goed dat we op een gegeven moment 's avonds naar Oerol gingen, naar Terschelling. En het was heel helder weer. Nou, en dan stond hij echt helemaal te genieten, omdat hij alle vuurtoren van alle eilanden kon zien. En dan liep hij ook echt van voor naar achter over het dek. En dan, oh, kijk nou, wat mooi, wat prachtig. Hier voel je je toch miljonair, zei hij dan. Ja, dit is toch wel de plek waar ik me thuis voel. Dit is de wind om het gezicht, de geur van de zee. Soms als je op het IJsselmeer bent geweest en dan kom je weer terug op de Waddenzee en je hebt de geur van het zout. Ja, dat is wel voor mij thuis. Nee, ik zou niet meer achter een bureau kunnen zitten of het buitenleven en het... Nee, dat zou ik niet meer in willen ruilen. Als ik nu eigenlijk terugkijk, dan... is zij... Ik weet even niet hoe ik dat moet zeggen. Is dat wel... heb ik eigenlijk wel zijn droom waargemaakt, wat hij eigenlijk zelf had willen doen. Maar dat realiseer ik me eigenlijk nu pas, nu die er niet meer is. En morgen meer over die stad die de poorten naar de Vraat wezen wil. Ja, elk die actief is in de kunst of cultuur, die kan voor tips en adviezen terug bij Kunstwerk. En Douwe Zeldenrust is de nieuwe directeur van Kunstwerk. En we mogen je introduceren in Friesland, maar net een onbekende toch, met het Frieske Bakhuizen. Want je 18e
hier heden wennen, toch? Ja, ik ben geboren en getogen in de zuidwesthoeken van Friesland, in Bakhuizen. Kun je nog ambiëren? Het liefst Dwarpke, ja, dat is wat Oost-Fries dan Geefries, om even in het Fries te bloeien. Hè. Ja, en daarna ben ik gestudeerd in Grains. En daarna hier werken bij de afdeling cultuur van de gemeente Grains. En daarna ben ik terug te komen in Drenthe. Dus ik ben bezig met een rondje bij Scala. Dat is een kunstencentrum op het gebied van het brede kunst- en cultuur Palais. En nu sinds een week nog maar bij Kunstwerk. Ja, en je speelt een rol tussen de kunstenaars en de partijen die het yield hebben om kunstenaars werk te litten. Kist je het, Reinhard? Ik kende het eigenlijk net. Nee. Nee? Nog net. Ken je ook kunstwerk? Ja, kunstwerk wel, ja. Ja. En wat ze doggen? Nee. Nee? Nou, misschien kan ik daar wel wat over vertellen nou. Nou ja, zo kunstwerk, ik zit er al een week en wat mij opvoelt is dat het een enorme drive en ambitie en passie in die instelling zit op het gebied van amateurkunst en met name cultuureducatie in het onderwijs. En maar neem eens een voorbeeld van hoe je hem werkt? Bijvoorbeeld mijn vangrail, een band? Nou ja, dat is meer op Trein van Friesland Pop. Hè. Dus die doet eigenlijk de bandcoaching en begeleiding om bandjes op podia of festivals te krijgen. Dat is net echt de stiepetaak van kunstwerk. Wij zitten met name in amateurkunsthoeken, in dat hele brede veld van amateurkunst. Want dat is in Friesland enorm dicht, hè. Een enorme cultuurparticipatie hier in Friesland. Dat is nergens ergens hier, in positieve zin. En we doen een heel soort in het onderwijs. Wij dompelen alle bijen in Friesland helemaal onder in kunst en cultuur. Via U-cultuur, dat soort programma's. Ja, dat is eigenlijk de rol van kunstwerk. Ja, het is wel mooi dat je, hoe eigen je het, hè? Us, wij, je binnenkrijgen weekend, maar dat is goed. Ik ken het hoor, want ik ben nou ook van kunstwerk. Ja. Ja. En je tochten van culturele haardstad zit verder door het Skip McGoud komt binnen, daar mag hinnen, vanuit Meppelwaai. Nou ja, ik heb dus een hartstikke lieve en mooie vrouw. Ik heb het wel hele mooie en leuke band. Maar ik heb een enorme liefde voor Friesland en ik voor kunst en cultuur. En wat natuurlijk een enorme prikkel is, dat is de culturele hoofdstad. Dus ik denk van, ik moet je hinnen vanuit de inhoud. En wat ik graag zou willen vanuit kunstwerk is dat we als een culturele partner nooit denken over financiering van bijvoorbeeld al die programma's in het bidboek van de culturele hoofdstad. Dus ik neem net een skip me heel mooi. Nee, maar dat is er wel. Je kan haast lekker onder slag. Nou, zo bij Scala heb ik een skoft in een tier zitten dat er enorm bezuinigd waarde op kunst en cultuur. En voor mij is hier nou wel het culturele klimaat in Friesland op een dusdanig positief niveau. En er is een enorme flow en drive om iets te doen met kunst en cultuur. En dan komt er ook wel draagvlak voor yield, voor financiering. Ik denk dat die twee dingen heel goed bij elkaar waren. Ik denk dat qua timing we heel erg goed bezig zijn hier in Friesland. Wat ik op afstand zag. En dan ben je in Grains jaloers op je. Ja, het gebeurt alle keer hier in Friesland. Friesland is het podium van kunst en cultuur. Nou als gehele provincie en later straks nationaal en zelfs internationaal. Nou ja, dat is een enorme kans om een enorme goede opbrengst naar boven te halen. Eigenlijk stijgen we even emotioneel omheen. Dat wij even in de etalage staan van heel Europa. Nou wil je ook, en vond ik zelf wel aardig, een soort van cultureel profiel maatje van de Fries. Wij horen ze nog van. Nou, we hebben even een film gemaakt van twee redelijk uitersten. Zal even zien. Mijn vrouw Helga en ik willen ook in een andere fase terecht. Met deze gezinsuitbreiding zullen ook wij moeten gaan denken in termen van schaalvergroting. En daarom, beste mensen, zal er moeten worden gereorganiseerd. Met de komst van het kind zal het platteland samengaan met de stad. Hij weer verdeelmanager. Hè? Ja. Je moet de hele dag beslissingen nemen. Beslissen. Je is hier nog naar in de baan. Hè? Ja. En de lijn boutjes moet ik er een schroefje op. En dan staan de treien bakjes, moet in het boutje door, dan moet ik er door een schroefje. Weet je wel, en dan pakt er wat. Welk bakje moet ik beslissen? Poing. Ja, we zien een theatergroep Sult. Jouw persoonlijke favoriet en teken van de meer populaire cabaretier. Ja. Warpshoezen vol, feesttenten vol. Ik zei net dat de low culture is en de highbrow culture. Dat zei ik net, maar er zit wel een verschil tussen de mensen die daarheen gaan. Hoe verbind je nou die twee groepen met elkaar? Ja. En hoe valt dat in een soort van profiel wat je hebt willen? Nou, dat profiel dat heb ik dan net heel helder op de bril. Maar wat ik heel erg interessant vind is om mooi het culturele veld in Friesland nooit te denken wat dat Friese culturele profiel nou is.
Dat is een heel soort. Dat zijn een heel soort mensen die luid teken van de meer. Wie is er een heel soort mensen binnen die naar theater gaan of naar opera of neem maar op. Ja. Maar toch vind ik dat interessant om naar boven te helpen van wie is dat nou? Is dat iemand die is geïnteresseerd in cultuur en die dochter in cultuur, die gaat er heen. Je wil ik graag gelijkgestemden ontmoeten. En volgens mij dat we dat massaal helder hebben, dan kunnen we veel beter de matchmaker wijzen tussen dat profiel en bijvoorbeeld van uw kunstwerk, uw aanbod en uw expertise. En dat klopt, dat luidt in de volle breedte. Dat is een amateurkunstenaar in het Lieds tot een heel mooi festival in de Great White Open of Vlieland of zo. En daartussenin zit een hele soort. En dat is voor mij de kracht van Friesland. Die enorme diversiteit. En ik weet net dat we dat slagen, emotioneel, om daar een profiel uit te destilleren. Maar het is ook wel interessant vinden van wie is dat, hoe zullen we dat zien en wat kennen we er eigenlijk mooi. En verschillen wij, denk jou, qua profiel maar de Drenten en de Grenses? Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, waarin? Wat voor mate? Nou, wat ik al eerder zei, ik vind dat Friesland enorm trots is op zichzelf, op die cultuur, op de taal. Hè. En er gebeurt ontzettend soort in Friesland, veel meer dan in Drenthe en in Grens. Dus zoals ik wil dat in die samenwerking er veel meer bandjes oppoppen. Dat we die heel goed begeleiden en ik pluggen op... Klopt dat, Reinhard? Nou, het is juist een heel soort, ja. Zeker. Ja. Er komen een heel soort nieuwe bandjes op, ja. En ik zag in Friesland, sta op Oudstand, na 1 week, zo kijk wel dat er in Friesland een nieuwe creatieve groep opsteert. Een Sjoerd Bootsma, een Sietse Pruksma, een Jan-Pier Brandt, dat soort types. Die buiten de instellingen om, buiten de gebaande paden om. Zorgen voor flow, voor experiment, voor nieuwe dingen. Nou, en daar moet je best wel trots op zijn dat hier gebeurt. Nou, je hebt inspiratie genoeg. Ik heb er zin in. En er komt genoeg op jou. Tegen dank. Ja. En succes met alles wat je hem door. Dat hield ik voor hem. Dan wie dit bient voor jou. Morgen hebben we het over een gezichtsreconstructie van een eeuwenoud skelet. Dat moet je zeker niet missen, morgen. Nou, dan zie ik je dan weer. Mooi, verder.